De toenemende aandacht voor veiligers op stritten en rondom asielziekencentra en evenementen is in Nederland van de laatste tijd. Inzet van meisken, inzet van beveiligers, inzet van politieagenten binnen het buitenland altijd volle heger geweest. Nou, dat niveau wordt nou gelijk. En de shirt dat men toch meer shirt van wat kunnen we leren van oren, wat oren hoe kwamen is, zodat wij eventueel kunnen voorkomen dat het u zo komt. Bij de opleiding voor beveiligers bij ROC Friese Poort is echt te vernemen dat er meer vraag is naar bewakers. En er speelt dus wel op in. Nou, wat wij gedaan hebben is alle studenten die bij ons de afgelopen 4 jaar zijn afgestudeerd hebben aangeschreven. Vacature erbij gedaan, ook gevraagd reageren naar deze bedrijven. Die zitten te wachten op beveiligers. Nou, en we zien nu dat de eerste studenten ook al worden aangenomen bij de grote beveiligingsbedrijven om daar werkzaamheden te verrichten. De gruttere vraag zwaagt het Liekwas nog net voor een toenemende belangstelling voor de opleiding ter beveiligingsbeambte. Nou, op dit moment vernemen we dat niet. Dat komt ook omdat we gedurende we zitten eigenlijk nog ver voor 1 april wanneer de aanmeldingen binnen moeten zijn. We hebben ook niet het gevoel dat op dit moment er een grote vraag is vanuit de decanen of de toeleverende scholen. Dat er veel studenten zich bij onze opleiding willen aanmelden. Dat er meer bewaking komt is in deze tijden begrijpelijk. Maar aanslagen binnen vanzelfs nooit helemaal vat te komen. Echt helemaal veilig krijg je het nooit. Maar je kan dan wel de verzwaring dat de kans dat mensen in grote aantallen eventueel kunnen verwoenen of aanslagen kunnen plegen, dat die aanmerkelijk verminderen wordt.